El secretario general de FIFA, Jerome Valga, amenaza a ciudad de Curitiba de sacar por el Mundial si para dia 18 de fevereiro, estadio não está claro. Da fecha que o FIFA lo toma decisão se Curitiba está seguir a sede do Mundial 2024, onde tem 4 juegos de a primeira fase programa. E Divi que é para mais dama, sim, um golf. E lo tem seu tradicional torneio dia de Batico também. Divi está trabalhando para portar um clube de golf de dama. Para esse motivo, está motivar mais dama para join golf. We nemen aan dat we ongeveer zo'n 40, 45 dames bij elkaar krijgen. Die gaan elke zaterdag spelen. Die komen elke woensdagavond ballen slaan. Ze krijgen ook nog 3 clinics from our pro. So we want to get them going. So we want to have them play. Iedere week weer komen. Dus als er dames bij zijn die nog nooit gegolfd hebben, kunnen zich ook inschrijven. En dan kunnen ze langzaam het spel leren. So je wil meer dames op het golfcourse krijgen? Ja, ik geloof dat het leuk is om ook dames op de golfbaan te hebben. Niet alleen mannen, hoor. Dat is leuk. Ja. En jullie zijn nog van plan de T-box te verruilen voor een baknijn, no? Nou, kijk, we zijn nu 10 jaar. En na 10 jaar moet je zo'n golfcourse dus een aantal dingen weer verbeteren. We hebben wat T-boxen die staan rond, die moeten we recht maken, weer rechtlijnig maken. En wat natuurlijk ook leuk is, als we die tweede 9 wat aantrekkelijker maken. We hebben niet meer ruimte, dus we kunnen er geen 9 holes bij bouwen. Maar kunnen wel die T-boxen veranderen. Zodat je een hoek moet spelen bij de tweede 9 of een slice of een draw of whatever het is. En we kunnen ook iets met de yardage doen. Dus de tweede 9 die zijn dus gewoon anders dan de eerste 9. Alleen dan door de afslag. Een beetje moeilijker voor de golfers. Ik wou het niet moeilijker zeggen. Het is leuker. Je speelt niet 2 keer hetzelfde. Dat is waar, ja. En dat is eigenlijk de bedoeling. En voor Dia de Batico, grote toernooi? Dia de Batico, zoals elk jaar. Het traditionele Divi de Links tournament. We beginnen geloof ik om 8:30 's morgens. We doen een scramble 2 persons. En ik neem aan dat we zijn al over de 50 mensen, dus dat ding dat komt gewoon vol. En dat is een traditie bij ons, dat hebben we elk jaar gedaan. Wat time is het 9 uur 's morgens? 8:30. 8:30? 8:30 als ik me niet vergis. Ja. 2 ronden? 2 ronden, 2 keer 9, 18. Ik hoop volgend jaar 9 en 9. En 9 en 9. Ja. Dat is goed. Ja. En daarna een klein hapje met een paar drankjes, als altijd. Daarna is wel erg leuk, want we hebben natuurlijk Arubaanse koks in Windows en Mulligans werken. Ja. En we gaan dus Arubaans eten geven na afloop. Dus niet alleen dat hoe noemen jullie dat? Funchi of zoiets. Nee, ook wat echt leuke Arubaanse dingen. Ja? Bom, assim está lo tem en el visa de pamba de funchi, jambo, carne, estobalo, tem, ya sabra, de torneo de golf.